allemaal. Goed dat jullie er zijn. Vandaag, een jaar geleden, ging de wet kraken en leegstand officieel in. Sindsdien zijn er talloze panden ontruimd op grond van het strafrecht. Talloze panden die grotendeels nu nog leeg staan. Talloze bewoners die op straat werden gezet, zodat huiseigenaren onbelemmerd winst kunnen maken met speculatie. Zoals wij toen al wisten, is er sindsdien niets ondernomen om de leegstand aan te pakken. Zoals wij toen al voorspelden, is er niets gedaan om de woningschaarste te verminderen. Zoals wij toen al verwachten, hebben ze geen vinger uitgestoken richting speculanten en de vastgoedmaffia. Natuurlijk niet! Want de overheid is er vooral om ervoor te zorgen dat het kapitaal zijn gang kan gaan. Natuurlijk is de woningnood niet aangepakt, want schaarste voert de prijzen op en daar kan winst op worden gemaakt. De woningcorporaties en andere huiseigenaren hebben een direct belang bij woningschaarste en zullen dit in alle tijden in stand houden, met hulp van de overheid. Natuurlijk is de leegstand niet aangepakt, want op leegstaande huizen valt flink winst te maken. Huiseigenaren hebben belang bij leegstaande huizen en de overheid beschermt graag hun belang. De overheid doet er nou eenmaal alles aan om ervoor te zorgen dat het kapitaal geen strobreed in de weg wordt gelegd. Onder het mom van de crisis- en herstelwet wordt projectontwikkelaars vrij spel gegeven. Want bezwaarprocedures en beperkende milieuwetgeving is maar lastig voor het kapitaal. Er is zelfs een zwarte lijst opgesteld van notoire bezwaarmakers. Notoire bezwaarmakers, dat klinkt al crimineel. Want bezwaarmakers zijn lastig. En lastige mensen, die kun je maar beter criminaliseren. We wisten natuurlijk al lang dat deze overheid maar één belang dient. Dat belang van de heilige economie. En daarom blijven wij kraken. Wij blijven vrijplaatsen claimen. Wij blijven onszelf organiseren als alternatief voor dit kapitalistisch systeem. Wij blijven knokken tegen speculanten. Wij blijven vechten voor woonrechten. Wij blijven woningnood oplossen. Wij blijven demonstreren. Wij blijven lastig. Kraken gaat door. Onze jullie mensen.